Good morning, everybody. Welcome to Intense Day 3. So excited. Just got dressed. It's nice not wearing black for once because I'm not filming on stage today, I think. So orange it is. I'm so excited for today. It's going to be really fun. I'll show you the timetable right here. Yesterday was amazing. Go check out Saturday's and Friday's vlog if you haven't yet. Campsite is already awake. Going to the toilet now. Then I think some breakfast, and then we have like a 20-year celebration with all the crew partners and special guests, so really excited for that as well. Then we have a whole day ahead. Today is going to be really fun. I like Sunday. Sunday's already a little bit more chill. We got a dynamite hosting by Dr. Peacock. Love that. We got a classic stage, so it's going to be really good. Anyways, I'll see you guys in a bit, and if you know Dutch, please turn on your subtitles. See you in like an hour or so. Also, look how fucking swollen my, I don't know if you can see it on camera, my face is from hay fever. Love sleeping in the grass. It's really good for my allergies. Het is echt belachelijk hoe lekker ik deze dingen vind. Ik vond de gewone, andere smaken wife food al lekker, maar die fruities. Het doet me echt denken aan de Yoki van vroeger. Echt heel erg goed. Ik at ze gewoon. Als in één keer opdrinken, niet eten. I mean, this is food. Ze zijn echt heel erg goed. Echt veel van jullie al tegengekomen. Zeggen van, oh ja, we hebben wife food gehaald. Superleuk. Maar het is echt super handig voor die campings. We hebben er nu gewoon per persoon één per dag mee. En dan ook een paar van die repen. Vooral 's ochtends. Ideaal, want ik drink er een en ik zit vet lang vol. Als je niet weet welke smaak je wilt, kan je een tastepack halen. Maar, recommend. De tastepacks zijn ook super chill, trouwens krijg je 5 smaken. Anyways, cheers. Tip van de dag als je zondagavond naar huis wil. Breng 's ochtends alvast je spullen naar de auto. Dan kan je daarna meteen weg. Let's go! Thank you.
tegen huis. Ik denk dat we nog wel even bezig zijn. Parkeren. Oh, ik moet zeggen, op de heenweg super goed geregeld. Nu gaat het lang duren. Wel eigen keuze natuurlijk om op zondagavond naar huis te rijden. Maar tot maandag blijven. Niet mijn ding. Het enige andere puntje dat ik het eigenlijk had over Intense is dat er iets te weinig watertappunten stonden. Het was vandaag best wel warm. Je moest, als je water wilde halen, best wel een tijdje wachten. Voor de rest, keihard genoten. Intense altijd van A tot Z zo goed geregeld. Het is schoon. Het ziet er super goed uit. De toiletten worden goed schoongehouden. We hebben zelfs een warme douche gehad deze keer. Dus ook altijd fijn. Er waren van die insmeerpunten waar je gewoon je hand in kon steken. En dan kwam er zonnebrand uit. Ideaal, zowel op de camping als op het festivalterrein. De camping stage was dit jaar echt een stage. Superleuk. Ik heb daar zaterdag echt wel lang gestaan. Ik vind op zaterdag altijd voor mij net iets te druk. Ik word al een beetje nerveus van. Dus dan is die stage op de camping gewoon een ideale plek om daar lekker overdag te viben. Eindshows. Echt heel erg top. Dat vond ik de leukste set. Ik vond het super leuk dat gewoon de paling er was. Zaterdag. Echt heel erg nice. Element vandaag weer. Keihard van genoten. Echt gewoon heel veel leuke dingen gezien. Heel veel leuke mensen gezien. En ja, de camping bij Intense is gewoon echt heel erg gezellig altijd. Wij zaten in die tipi's. Fantastisch. Lekker vooraan. Dus dat was ook gewoon heel erg fijn. Het was voor ons niet ver lopen naar het festivalterrein. Ik heb het gevoel dat Intense elk jaar groter wordt wel. Het is leuk om te zien. Ik vond de mainstage ook weer heel tof. Vooral in donker zag hij er echt heel erg goed uit. Dus ja, ik denk dat het een heel geslaagd 20-jarig bestaan was voor Intense. En op naar nog 20 jaar. Wij gaan viben in de auto. Totdat die file weg is. En ja, tot snel weer. Ik ben zaterdag op Pussy Lounge om te filmen voor B2S. Het is geen vlog, maar ik zal wel wat dingen op socials plaatsen zodat jullie kunnen zien hoe het was. En als het goed is op Defcon en sowieso op Dropzone dit jaar weer in Kroatië. Dus fucking veel zin in. Intense, enorm bedankt dat ik erbij mocht zijn. Ik heb er echt keihard van genoten. Voor jullie, laat me vooral weten in de comments wat jullie favoriete sets waren. Wat jullie tof vonden. Grappige dingen die gebeurd zijn. Of verbeterpunten kan natuurlijk ook. Ik hoor het heel graag. En ik zie jullie allemaal snel. Like en abonneer. We zitten bijna op 17.000. Wie weet zijn we er al als dit online gaat. Maar het zou echt tof zijn. Oké, love you, bye. I miss you guys so much. Oh, schatje.